Trinitatis Lutherse Kerk, met name de jeugd, heeft afgelopen zaterdag een discussieavond georganiseerd over het onderwerp pesten. Het panel bestond uit Jacinta Dundas, directeur van de Kinder- en Jongerentelefoon, JKT, Anne Becker, gedragsdeskundige en onderdirecteur van Stichting RUMAS, en Wendel Hasselbank, voormalig Youth Pastor. De jeugd mocht geen opinie geven over het onderwerp. De eerste stelling voor de avond was: het is beter om niets te zeggen als je gepest wordt. De meningen waren zeer verdeeld hierover. Ik ben wel ook gepest geweest en ik heb mijn mond niet echt gehouden. Het zijn vanaf de tweede klas begonnen dat ik gepest heb. En het is dan toen gestopt, want ik ben. Ik heb een poort gevochten. En daarna is het helemaal gestopt. Ik heb voor de dag vandaag geen last meer van. Nu word ik op laag, maar over het testen. Ik weet hoe ik eraan moet werken en ik weet hoe ik mijn antwoord moet geven zodat die persoon op zijn punt kan zijn en zeggen en zijn mond dicht kan houden. Want ik vind, als je niks zegt, misschien is de kans is soms heel erg groot dat de persoon zelf weggaat. Ik weet dat het soms hard om te geloven, maar. Soms moet je geloof hebben dat de persoon stopt. De tweede stelling was: moet de media niet meer aandacht besteden aan het onderwerp pesten? De jongeren zaten te popelen om hierop antwoord te geven. De panelleden kwamen in bij de stelling: toch is pesten toch te bestrijden als het serieus wordt genomen. Ik ben ervoor, want ik vind de media in deze dagen heeft een heel grote invloed over onze jeugd en over iedereen die basically omgaat in het leven. Dus als zij een grotere inspraak zullen hebben, is dat altijd beter. Ja, sowieso. Er kunnen televisieprogramma's komen waar men bekend kan maken. Men kan uitleggen hoe je omgaat met zo'n kind, hoe je ze moet aanpakken. Er kunnen dingen in de krant komen die je kan lezen om meer informatie te krijgen over pesten. Maar ik denk dat we in Suriname niet echt weten wat pesten is. Want we zien echt alles afslagen. Ik kan wel zeggen ten aanzien van, kan het ooit gestopt worden? En het lijkt alsof het een vervlogen hoop is, toch? Van het gaat nooit gebeuren. Maar ik denk vanuit een setting zoals deze, waar we zeggen dat we christenen zijn, is het belangrijk dat wij ermee beginnen. En dat wij dat voorbeeld zijn. Kijk, vooral als jongeren zijn we op school. Wanneer wij beginnen met in plaats van meedoen aan pesten, meedoen aan plagen, meedoen aan roddelen, zij het via social media of gewoon face-to-face, dat we in plaats daarvan positief gaan bemoedigen, een cultuur van bemoediging gaan ontwikkelen onder elkaar als christenvrienden. Dan kan het werkelijk een olievlek zijn die langzaam gaat uitspreiden. En wie weet, houdt het op. Ik denk dat je moet het zien als een beetje een cultuur die is gegroeid. En ik geloof er wel in dat je een andere cultuur kan creëren. We vergeten die kleintjes die nu opgroeien. Als we met hun beginnen terwijl wij volwassenen en iets ouderen werken aan ons gedrag, want ze kijken naar ons. Maar in principe kunnen we hun al leren dat dit niet oké is. Toch? En dat je iets moet zeggen. Waardoor het ook van, waardoor zij ermee beginnen op te groeien en ineens je pesten een raar fenomeen wordt. Toch? Dat je denkt, oh, maar wat doe je? Dit hoort niet zo. En kinderen zijn daar heel goed in. Dus ik wil de hoop niet verliezen. We moeten ook beginnen bij die kleintjes. Jacinta Jongelok Dundas, directeur van de Kinder- en Jongerentelefoon. En daarvoor Wendel Hasselbank, voormalig youthpastor. Zij traden in discussie met de jeugd van de kerk over het onderwerp pesten. De Trinitatis Lutherse Kerk heeft afgelopen zaterdag deze discussieavond georganiseerd om dat fenomeen bespreekbaar te maken onder zowel jongeren als ouderen.